VND heeft vorig jaar een verlies geleden van 49 miljoen euro. Dat werd bekend tijdens een kort geding tegen het doorvoeren van een salariskorting voor de werknemers. Verzekeraar Vivat, het vroegere Reaal, komt in handen van een grote Chinese verzekeraar. Die betaalt 150 miljoen voor de aandelen. Vivat kwam 2 jaar geleden in staatshanden. 2 mannen die zondag zijn aangehouden worden aangeklaagd voor hulp aan de man die aanslagen pleegde op een cultureel centrum en een synagoge in Kopenhagen. De aanslagen kostten 2 mensen het leven. Door bombardementen van de Egyptische luchtmacht zijn tientallen leden van Islamitische Staat omgekomen. De aanval was een reactie op de onthoofding van 21 Koptische christenen uit Egypte. 5 Oekraïense soldaten zijn gedood door pro-Russische rebellen sinds afgelopen weekend het bestand van kracht werd. Vooral rond de strategisch belangrijke plaats Debaltseve wordt nog gevochten.